Goedenavond. Hallo. Zo, vandaag willen we Ger Portal 2 laten zien. Dus vervolg op Portal 1. Best wel logisch eigenlijk. Ja, dat is een soort puzzelspel en in Portal 2 kan ze voor het eerst met z'n twee spelen. En de puzzels draaien er eigenlijk om dat ze aan de ene kant een deur maakt. Aan de andere kant maakt ze ook een deur en dan gaat ze die ene deur in en de andere deur komt ze eruit. Wie een portaal dus. Ja, wel had ook portaal. Ja, er is dus twee pupjes die spelen in verschillende testkamers. Moesten dan verschillende puzzels oplossen en met behulp van die portals zeg maar moesten die puzzels oplossen. Ja, dat zal vrij snel duidelijk weer als we gaan spelen en dat we dat maar gaan doen. Ja, dus dan ga ik even... Alright, ik zal je even inviten. Kunnen we eerst een introfilmpje? Ja, als het goed is wel. Nee, rule voor Partner in Science. Nou, ik zal de camera hier even een beetje horen zetten. Ik kan geen meelezen wat er allemaal staat. Alright. Zie jij het dus helemaal die pakken? Die weer nog in elkaar gezet, hè? Ja, je ziet ze dan. Einde dun, hè? Dat is deze. Nou, dat dieper, hè? Ja. En die bestuurt ze dan, zeg maar. Dit is een zwaaien, hallo. Dan gaat het avontuur beginnen, ja. Hello, and again, welcome to the Aperture Science Computer Aided Enrichment Center. Today, you will be testing zeg maar, with a computer partner. Please wave to your partner. Door al die testen heen helpt. Dat is namelijk zwijgen. Hetzelfde als bij Portal 1, hè? Ja, gewoon zwijgen. Oh, Ik kan niet zwijgen. Wel mijn SQ even inhooien en dan kan ze zo'n minuutje. Dan kan ze met de mouse kiezen. Ah, zo. The upcoming tests require you to work together as a team. To facilitate collaboration, both of you have been equipped with a ping tool. Blue, please use your ping tool to select your favorite animal. Ik moet mijn ping tool gebruiken met mijn favoriete dier. Dan denk ik dat dat toch een kiep is. Good. Orange, please observe your partner's favorite animal. Good. Orange, please use your ping tool to select your favorite element from the periodic table. What the fuck? Ping tool. Was op F is ping tool. Really? Okay. Blue, please observe your partner's interesting choice. Your ping tool can also be used to indicate to your partner where you would like them to place their portal. For the sake of this test, I will pretend to be your partner. Using your ping tool, please indicate where you would like me to place your two portals. Ping each location. Nou, dat deed er nog vandaag, maar... Blue is first to acquire a portal device. Ik heb een portal gekocht. Now has a portal device. Finally. Ik ook. Ja. Maar hoe zit dat nou met dat F dan, met dat kieken? Ja, dat maakt niet zo goed. Je kan ze meg aandacht laten... Ik zal even verder wie dit gaat. Ik maak geen portal. Hoe gaat het tegen? Ik zal het niet even verder wie dit gaat. Ik zal het even doen. Each device can create two self-contained portals. Please test your device by portaling to that ledge. En hierboven maken en jongen. Ik kan dat niet zien, ik dan.
Kijk, nu kan ik mezelf daar zien. Welke kleuren steekt blauw in? Ja, blauw en lichtblauw. Ah. Blauw en paal. Als ik nu heen loop, dan kom ik hier boven goed. Ja? Dan krijg je ook door het plafond, dus nu op verschillende plaatsen waar ze dat kunnen doen. Oh, dat snap ik niet gaan, zo te zien. Oh. In het begin dan was ze nog apart. Dus nu zien we nog apart bezig. Kijk, nu moet ze eerst de puzzel staan. De knop of zo. Calibrating blues weight. Dank je. No problem. Calibrating oranges weight. No variances detected. Als je door zo'n ding laat, dan kan ze geen portals doorheen schieten en dan kan ze ook geen portals maken aan de andere kant. Dus alle portals die ik nu aan de andere kant van het force field gemaakt heb, zeg maar, die gaan dan weg. Your ping tool is invaluable for communicating specific locations to your partner. Maak er ook geen rol aan deze kant. Yep. Ze moeten een beetje samenwerken en daar kun je die puzzels, ja, dat is echt moeilijker. Oh, dan moet ik dat ding... Met E-kessel oprapen. Weighted cubes calibrated. No variances detected. Did you know humans frown on weight variances? If you want to upset a human, just say their weight variance is above or below the norm. Dat water kan ze niet goed tegen. Nee, hij ging op dat ding staan, nee. Ja, daar moest ik niet op staan. Moest dat ding vangen dat ik hem lief laat vallen. 1, 2, 6. En vang. Hoppa. Hallo? Nee, dat is scheet ervan. Oh, misschien moest ze dat weggeven ofzo. Okay. Oh ja. Geef jij ze mee? Ah. Oh. Ik kan dat niet opleggen. Kan ze geen overkant komen daar? Nee. Nee, ik weet er nog eens een manier. Misschien moet ik hier gewoon goed rechter zetten erin. Oh. Denk het ja. Ja, dat ligt er niet in, hè? Nee. 110. Ja, dus nog lastig. Oh, dat gaat zo gewoon door dat ding lopen. Die kan zo door de portal lopen. Aan de andere kant. Wie? Oh. Dus gewoon doorheen lopen. Ah. En niet eens gezien. Dan kan ze er erin leggen. Ja. Kijk eens aan. Oh. Ja, ga eens op de knop staan. Maar even, hè. Ja? Maar dat is echt dat, als je door de force field gaat, dan alle portals weg. I had almost given up hope of ever testing again. Kijk, het echt zo. You are the first robots to pass calibration. Hey, welke? Hey, ik kan ze ook zo doen, hè. Stop it. Completing this course is not a reason to behave like that. Now let's continue testing. Yes, I see you, and no, I don't care. Hier is het einde van het level, zeg maar. Als dat is hier, Ik kan het maar. nee, dat was een oranje snel. Ik zal hier even... Dashboard. Nee. Oh. Kennen we? Ik zal er even de link naar Twitch online zetten.
Jo. Laat gaan, laat gaan. Oh, dit is zeg maar de hoofdkamer. Zullen we maar bij level 1 beginnen? Dat is er niks aan, joh. Dat is er niks aan. Kom mee. Nee. Ik heb niks gedaan. Oké. Want dan kom dat ik heb alles gedaan. En dan kunnen we in principe alle levels kiezen die we willen. Dan beginnen we weer aan. Is dat goed? Dat is goed. Oké. Hello again. Hello again. This testing course was originally created for humans. It emphasizes teamwork. Unlike us, humans need to be taught teamwork. We moesten de portal maken, hé. En aan de andere kant van de deur ergens. Hallo. Hallo. Ga door de deur dan. Oh, dat mag ik niet goed. Dat Nee. Of kom je even na? Hè? Kom je niet. Ik kom er vanaf. Nee. Oh, wacht maar niet uit. Ik ken die zelf. Waar kwamen we vandaan? Oh, ik vat hem al. Oh ja. Doe maar stoer een portal maken, hé. Zo. En dan gaat ze door de deur. Dan gaat ze daar staan. Wacht, dan ga ik erop staan. Oh. Dan Ja. gaat ze door rechts de deur rechts. Nog verder naar rechts. Zo. Wat? Oh. Hoe zo? Ja? Blue receives 5 science collaboration points. No. Ik niet. Wie gaat deze op dan? Oh, wacht. Er is in de knop zitten. Nee, wacht. Ga je door de... Ga door de portal heen. Dus wel op de grond heen. Ja? En dan komt ze hier de roer, dus goed. Oh ja. Yeah. Ja. Oh, de deur gaat vanzelf Excellent. op. Although great science is always the result of collaboration, keep in Lijkt mind dus echt that, vette like puzzels Albert aan. Einstein and his cousin Terry, history will only Kan ze dat ook remember aanpassen, one dat of you. biers? Nee, ja, je kan ze hoedjes opzetten en zo. Oh. En vlaggetjes op de rug geven. Maar niet... ik kan ze verder niet geen aparte dingen meer doen. Zo. Zeker... You know, in some human sports, the winner is the one who scores the dingen, fewest ja. possible points. I just thought you might find that interesting. Most winners do. Blue receives 5 science collaboration points. Zullen we doen? Ja? Verder door, achteruit. Met tab kan ik met zich meekijken, dat is wel handig. Ja. En ook? Je moest er ergens een roeie portal maken. Kan ze daar ergens een roeie portal maken? Rechts, Nee. rechts van die? Daar? En dan. Ja, kan ik dat doen. Hallo. Hallo. Oh, ik pas af als ze allebei wees. Hey, shit's about to get real. Dus dit is op zich nog maar een relatief kleine kamer. Oh, kom even terug naar boven. Oh ja, van niet door, hè. We moeten dan, moesten heen een portal maken. En door achter die. En dan moesten we snel, oh nee, we moeten eerst hier honger en anders is het wiet voor de deur hebben. Denk ik. Wie zegt dat? We moesten eerst deze indouwen. En dan snel deze indouwen.
De bal masseert op dat ding. Very good. You've really come together as a team, thanks to the one of you who appears to be doing all of the work. Echt grappig wat hij zei altijd. Normaal dat die levels elke keer kort zien, zeg maar. Nou nog. Dadelijk weer die veel langer. Oh, telefoon. Wacht even. These tests are potentially lethal when communication, teamwork, and mutual wat is respect de are ene? not employed at all times. Naturally, Naturally, this will pose an interesting challenge for one of you, given the other's performance so far. Oh, dan moesten we echt volgende portal maken. Nee, moesten we een portal heen maken. En deze kant. Wat is de bedoeling van die dingen? Oké. Nee, zo erin. Oh, dat is weer. Zet. Vet. Cool. Nou. Dan moest je met z'n tweeën zien. Ja, dat is er nog een en dan. Kieken. Is het de... Oh, we zien die turret. Ja, nu zit er glaas voor je. Oh, we moeten eigenlijk zo'n kubus hebben. I see you. Hallo. Hiermee kan je in de effect zetten. Dat is even op de knop staan. Oh. Zet hem ook in effect. What are you doing? You monster. You They're one monster. of us. I'm kidding. Ah, dan moest er Destroying heen, is part of the twee. test. They Wacht. are no more important to Misschien you iedereen. than you are to me. Goed uit. Wat er nog eens naartoe. Ah, hier denk ik. Ja. Ah, had je nog niet gezien dan. Ja, dat is al gedaan allemaal hè. Ja, die begin weet ik nog, maar It dadelijk will wil je echt zo compromise the lastig, dan kan test ze to hem maar gebruiken. divulge individual scores. However, I can tell you that at least one of you is Zie je doing net als very, hier very well. kleine hoofdstukjes Please van continue 6 of into the 7. next test chamber. Net zoals keer 6 of 7 in het testen. Zo'n hoofdstukje, zeg maar. En dat werd langzaamaan werd het best wel lastig dadelijk. Komen er nog steeds nieuwe levels van of niet? Ja, dus volgens mij komen er binnenkort een aantal nieuwe levels, ja. Die zijn dan gratis te downloaden. I don't know what you think you are doing, but I don't Fuck. like it. Rock, paper, I want you to scissors. stop. The two of you have forged an excellent partnership, with one of you handling the cerebral challenges, and the other ready to ponderously dit is hard. waddle into Dit is action vet. should the test suddenly become an eating Dat is even. contest. Nestelijk, ja. Hey, check. Wat een van ons? Wat heet zo in? Moet ik zo doen als wel? Wie? Hey, hè? Ja? Dan moet ik dich helpen hier doorheen. Oh, wacht, niet zo. Blue just taught Orange a valuable lesson in trust. For that, Blue Ik heb ze receives dubbel 14 gevouwen, hè. science collaboration points. Dat is gewoon de sponsor, ja, toch? Ja. Loop even over dat ding in, ja? Je kan op. Orange isn't a human. The lesson on trust only needs to be taught once. Blue is penalized 1 science collaboration point. Ja? Ja, loop verder lopen. Toen waarschijnlijk was hij helemaal. Nee, andere kant op, andere kant op. Ah. Maak daar wel een portal eigenlijk. Nee, boven dicht, hoor. Ik kan ze net maar zien. Ja. En ook kan ze verder. Mag het alweer doorheen? Nee, heeft niet. Dat is het ding. Nou. Oh, de was eigenlijk truc. Ah, ik heb verkeerde kleur. Oh, fuck. Oh. Now you're just being cruel. Now you're Blue just being receives cruel. 25 science collaboration points.
Kom Jan. Dat is lekker jong. Oh, ik heb de blauwe dan, dat is Tine. Ja, die vlucht zijn weg. Ja, omdat ze door is gegaan. Ja? Dan kom ik hem niet in. Ja? Nee, andere kant, andere kant. Oh, kut. Dat is vermoeid doen. Ja? Ja? Ha! Ha! Daar loop je in. Stop, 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 stop. Ga erin staan? Nee, ga erin staan? Nee, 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 nee. Ga er gewoon in staan. Ja? Oh, daar ligt een cube. Oh, Nee, dat moet ze pakken en meenemen. Door het truc. Oh, weer vermoeid gepraat. Ja, daarom maak ik dat poort om het te maken. Ik kan dat nog doen. Oh, wacht. Moest ze de ding even neerleggen. Ja. 1, 2, op. Ja. Ah, fucking God. hell. Het staat precies op dat randje. Ligt dat ding er nog? Ja. Ja, dat ligt er maar. Oh, dat ligt nu kapot. Wat, Zijn fake. nee, dat besteegt, dat is een stuk van dicht. Ah. Ja. Doorrennen. Ja. Oh, pas erop. Hè? Yeah, bitches. Wacht, ik pak die op. Oh. Dat is doorheen. Hallo? Ja, maar zeg je, ja. Cancel je door. Spring maar opnieuw. Ik ga eens niet doen. Ah. Hey, je had nog dat ding. Godverdomme. Ja. Deel zo op jou, kom. While it may appear that I am only tracking your accomplishments using science collaboration points, the truth is every aspect of your performance will be reflected in your final score. For instance, Orange, you just lost 2 opportunity advisement points. Oh, gelijk met de test. De eerste keer wat daarover de avond gebroken hebben om niet op te boten, hè? Ja. Dat is geen kattendraak. B-Boy Atlas. Oh, zo heten die dingen. Dat zit ook achterop, ja, Atlas. To Wereldatlas. reiterate, this is not a competition. Ah, dit zijn Still, 6 levels if en it dit were, is de chapter. Blue would be winning. It's not though. Blue receives 5 science collaboration Right, points. Oh, dat is hetzelfde en dan net iets anders. Oh, dan moest even... moest ik er doorheen lopen, goed? Ja? Waar? Ja, dan moest op dat ding staan, ja. Je moest er snel overheen springen, want... oh nee, wacht, ik kan zo ook een portal maken door. Oh ja. Oh. Ja. Nee, doe dit een goede iets hoger, want anders... ja? Ja. Ja. Oké. Nou. Ja, even wachten tot ik de andere kant op ga. Ja. Dan moest ik daar doorheen gaan, dus nou. Ja. Yes. Nou, zie je dat. Als we daar een portal maken en ergens anders. Oh, ik denk heen portal wel. Ja, komt gewoon. Ja, maak toch gewoon de portal boven. Oh, ja. Kan ik toch niet komen, hè? Als we, ja. Oh.
As an impartial collaboration facilitator, it would be unfair of me to name my favorite member of your team. However, it's perfectly fair to hint at it in a way that my least favorite member probably isn't smart enough to understand. Friends with blue, orange, you are doing very well. Ik vind het best wel grappig. Dus even kijken, nog eens het eerste hoofdstukje afgelopen, zeg maar. Kijken wat we over vinden. Yep. Sometimes testing has to occur Ik heb zelfs een keer wat truc, zeg maar, naar This next test is so outside the box. Won't even tell you what you were looking for. You will know it when you find it. Het eerste hoofdstuk. Oh, ik probeer even dit te doen. Wat heb? Oh, echt verkeerd nummer, hè? Man de Ju. Nee, ik ben niet ingered. Nee, die vrouw niet liegen. Nee, dat is... Is ik niet ingered? Nee, ik ben niet ingered. Ik weet eigenlijk niet wat we hier moeten doen, joh. Ik ook niet. Ik denk dat we hier door moeten lopen. Oh, ik denk dat we hier een honger moeten. Een honger? Oh ja, elke keer... nu weet ik het weer, ja. Elke keer moest je eens in de cd zoeken, hè. En dan moest je daar in de cd-lijst stappen. Maar dan moest je snel zien, want deze deur... Of dan moest je met z'n tweeën doen, of zo. Ik denk... Oh, dan moest je met z'n tweeën doen. Dus zegt hij, en dan doe ik deze. En dan doe ik... Oh, dan moest je met de count doen. Oh, lol. Goed dat ik dat wist, hè. Ik heb de cd. Oh, daar is hem al. En dan moest je de cd in de Harde ploten. Wat plaats. Congratulations. Dank You je. managed to complete this absolutely meaningless test. Absolutely. Oh, I almost forgot. When you go outside the testing courses, the only way I can retrieve you is to violently disassemble you, then carefully reassemble you. Luckily, you don't feel pain. At any rate, you don't have a way to communicate that you feel pain. I consider that a failing, by the way. Plaats, kapot. Ja, dan bouwt hij ons weer een eind. En dan komen we weer terug in dat hoofd, of in het level select level. Hey, dat is tof, hè? Level select level. Grappig. For your testing convenience, all tests are available and all safety precautions within testing chambers have been deactivated. Wat je ervan? Ja, wel tof. Ja, Ja. ik vind het ook wel tof. Ja, ik heb al een keer gedaan, dus ik weet een beetje wie dit gaat, maar later krijg je echt moeilijke levels waar ze denk ik maar echt goed nadenken. Ja. Dat is wel nog wel mij. Dus, en er komen steeds nieuwe levels uit en ook levels gemaakt door andere mensen, dus dat is op zich best wel tof. How can you fail at this? Even ook zelf levels It isn't maken. even Ja. a test. Wat vet. Dat is op zich wel, dat is niet hoe makkelijk in elk geval. Ja, dat is op zich best wel tof en ja, dat is echt oneindig, want ja, we zien hoeveel levels gemaakt door andere mensen en die zijn ook best wel pittig. Ze zullen zeker nog een paar keer spelen. Ja, zeker. Kop af. Ja, moeten we nog een punt geven of voegen eigenlijk niet zoveel toe, denk ik. Zeg, zo'n punt geven voegen eigenlijk niet zoveel toe. Oh. Nee. Fuck is dat ook? Was in de blauwe gewoon, in de donkerblauwe. Ja, ik had het net ook al gemaakt, man. Oh jammer. Ja, nou, ja, we zijn nog wel andere levels